Ik heb wat melk meegenomen, een pakje melk, om mijn verhaal wat te illustreren. Wij leven in een wereld die gedomineerd wordt door bacteriën. En dat laat ik zien aan de hand van dit pak melk. Het zijn de bacteriën in de magen van een koe die een koe in staat stelt om gras om te zetten in melk. En dan zijn er weer andere bacteriën die van deze melk yoghurt kunnen maken. En weer andere bacteriën kunnen hier kaas van maken. Nou, dat zijn allemaal goede bacteriën, maar helaas zijn er ook heel veel akelige bacteriën. En u kent allemaal het verhaal van de MRSA-bacterie, die ziekenhuizen kan platleggen. Voedselvergiftigingen met de E. coli-bacterie of de Salmonella-bacterie. Tuberculose, wat wordt veroorzaakt door de tuberculosisbacil. En het grote probleem is dat al deze pathogene bacteriën steeds resistenter worden tegen onze antibiotica. En onze antibiotica raken op. En dat illustreer ik even met deze slide. Dit is een tijdslijn van de afgelopen eeuw waarin ik heb aangegeven wanneer de verschillende klassen van antibiotica ontdekt zijn. Zoals u weet is dat begonnen met penicilline in de jaren 20. En toen in de jaren 40-50 is er een enorme explosie aan nieuwe antibiotica gekomen. En de meeste hiervan kent u waarschijnlijk wel. Maar de ontdekkingen verliepen langzamer en langzamer. En het laatste antibioticum, een nieuwe klas van antibioticum die ontdekt is, de aptomycine, stamt uit 1987. Dus er is al een hele lange periode van bijna 20 jaar waarin geen nieuwe klasse van antibiotica ontdekt is. Er komen wel nieuwe antibiotica op de markt, maar dat zijn allemaal variaties van de huidige antibiotica. De reden hiervan is dat de farmaceutische industrie geen onderzoek meer besteedt bijna aan het creëren, het ontdekken van nieuwe antibiotica, want het is te duur. Het is heel erg duur om antibiotica op de markt te brengen. En de revenues zijn heel erg laag, want een antibiotica dien je maar heel kort toe. En het maken van antibiotica is ook goedkoop. Maar er is nog een reden voor. En de reden is dat we eigenlijk niet goed weten hoe een bacterie werkt. Bijvoorbeeld celdeling. Ik zal het even illustreren en ik denk dat u mij wel zo kunt horen, hoop ik. Dit is een bacterie. En als deze bacterie gaat groeien, dan moet hij delen. En dat gaat ongeveer zo. Dus deze bacterie is volgroeid en die staat op het punt te delen. En zo heb je dus twee bacteriën. Maar als je nou een stofje hebt wat dus dit proces verstoort, de cellen kunnen niet delen, dan kan deze bacterie niet groeien en dan gaat hij dood. Dus dat is een potentieel zeer krachtig antibioticum als we dat op de markt kunnen brengen. Maar het probleem is, we weten eigenlijk niet hoe een bacteriecel deelt. We weten niet hoe een bacterie weet wat het midden van de cel is. En we weten ook niet goed hoe een bacterie deze splitsing tot stand brengt. Nou, en dat ga ik dus onderzoeken met mijn fictiebeurs, wat gesponsord is door STW. Dankjewel. Maar voor dit onderzoek, moet ik wel kunnen kijken naar bacteriën, naar het interne van de bacteriecel. En dat is erg lastig, want bacteriën zijn zeer klein. Dit is een darmvlok van een muizencel met grote muizencellen. En dit zijn de kleine bacteriecellen. Maar nu is de ontwikkeling in de microscopie zo snel gegaan dat we dus sinds de laatste 15 jaar veel beter in een bacteriecel kunnen kijken. En dit is een voorbeeld. Hier heeft u twee bacteriecellen. De membraan is rood gekleurd. Het DNA is blauw gekleurd. Maar het meest belangrijke is dit groene bandje. Dit groene bandje is een celdelingseiwit. En we kunnen dus nu kijken waar deze celdelingseiwitten gelokaliseerd worden binnen de cel. En dit celdelingseiwit is zeer belangrijk. En als we nou dit kunnen inactiveren, dan kan de cel niet meer delen. En dat zou dus het beginpad zijn naar de ontwikkeling van een nieuw antibioticum. Maar we kunnen niet alleen kijken naar de bacterie zelf. We kunnen ook naar de groei van een bacteriekolonie kijken. En dat heb ik hier even met een filmpje aangegeven. Ik hoop dat u het een beetje kunt zien. Het begint met één cel. Het wordt groter en groter. En uiteindelijk dan gaan bepaalde cellen sporuleren. En dit geeft ook een beetje een probleem aan van de bacteriën, want in deze kolonie reageren niet alle bacteriën hetzelfde. En deze variatie, de heterogeniteit, maakt het bestrijden van bacteriën extra moeilijk. Ik heb nu twee pakken melk. Beide bevatten melk. Dit is verse melk en deze melk is gepasteuriseerd, maar in beide gevallen is het melk. Als ik dit pak melk buiten de koelkast bewaar, dan bederft het na een dag. Dit pak kan ik buiten de koelkast bewaren voor vele weken. En je kunt dus zeggen dat dit pak resistent is en dit pak is gevoelig, is niet resistent. En toch bevatten ze beide melk. En dat ziet u ook in deze kolonie. Deze kolonie is gegroeid uit één enkele cel, één enkele bacterie. Dus al deze bacteriën bevatten dezelfde DNA.
bevatten hetzelfde melk, kun je zeggen. En ze bevatten allemaal een gen om een groen eiwit te produceren. Maar je ziet dat alleen maar bepaalde cellen dat groene eiwit produceren. Dus het kolonisch heterogeen. En deze groene bacteriën, die cellen groeien niet. En als een bacteriecel niet groeit, is hij ongevoelig voor de meeste antibiotica. Want de meeste antibiotica die werken tegen celwandsynthese en eiwitsynthese en DNA-synthese. Maar als een bacteriecel niet groeit, maakt hij natuurlijk geen celwand, maakt hij geen nieuwe eiwitten en hoeft hij ook geen DNA te maken. Dus die cellen zijn ongevoelig. En in de meeste bacteriële infecties zijn er altijd een paar cellen die op de een of andere manier bepalen dat ze niet gaan groeien en gedurende een bepaalde tijd en daardoor ongevoelig zijn. En deze cellen, die zogenaamde persisters, die kunnen weer beginnen met een infectie te starten. En zijn echt moeilijk te bestrijden. En in mijn onderzoek probeer ik daar ook naar te kijken. En dat doen we onder andere om te kijken op wat voor manier een cel reageert wanneer je een bepaald stofje bijgooit. Hier hebben we bijvoorbeeld een gezonde cel die niet deelt. En er is hier in het groen aangegeven een belangrijk regulatorisch eiwit wat netjes gelokaliseerd is. Als je nou een bepaald stofje toevoegt dat kleine gaatjes maakt in de celmembraan, dan zie je al snel dat dit regulatorisch eiwit totaal gedelokaliseerd is. Dus de organisatie van de cel wordt door dit antibioticum totaal verstoord en dit leidt uiteindelijk tot celdood. Dus dit is potentieel een manier om niet groeiende bacteriën te doden. Afgezien van het kijken naar hoe een antibioticum de innerlijke structuur van een cel beïnvloedt, kunnen we ook kijken naar het antibioticum zelf. En dat doen we als volgt. We hebben een stofje, een antimicrobiaal stofje. Dat fuseren we chemisch met een fluorescente groep. Dan voeden we het aan een bacterie en dan gaan we kijken waar dit stofje terechtkomt. En dat zegt iets over de functie. En hier hebben we twee cellen. En je ziet een regelmatige verspreiding van het fluorescente signaal. Hier bij de celdelingssite, maar niet bij de celpolen. En voor een geoefend oog betekent dat dit stofje waarschijnlijk interfereert met celwandsynthese. Samengevat. In mijn onderzoek maak ik gebruik voornamelijk van microscopische technieken en dat heet bacteriële celbiologie. En de reden is dat we hebben nieuwe antibiotica nodig, maar als we nieuwe antibiotica efficiënt willen ontwikkelen, dan moeten we dus meer te weten komen over de bacterie zelf. Ken uw tegenstander. En dat ga ik dus doen, gesponsord door STW in mijn fietsieproject. En op die manier probeer ik een bijdrage te leveren aan de ontwikkeling van de antibiotica van de toekomst. Dank u wel.